Spider-Ildo. En zo ben je elke beetje gekkie? Ja, hè? Alright. Op 3, 2, 1, nog! Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben van de Moorlijn en we zijn onder op West. En ik ga nu krijg mijn lietse klitsepiek uit de peuter halen. Eén van de laatste dag, hè? Morgen laatste squallendag. Toch? Ja. En wat hast u hier alweer van mooi? Zullen we dat eens even chillen hebben? Cool. Ik ga eens even chillen wat Ildo hier al had. Met wat meer opblaast. Oh. Dus het is wel heel leuk. Een stokpaardje. Hoe je dat? Wat zit hierop? Een unicorn. Van waar is die kregen? Van Marije? Van de lietse Marijke. Wat leuk. Want die weer naar een oren. Die weer naar een oren peuter. Nee, Peuter, ging je hem dit kregen? Ja. Wel heel mooi, ja. Is je mijn hartje? Dat is toch schattig. Maar je zit echt nog een prijs op. Dat moet op mijn nekken. Dat mag wel. Zo, Oh. die is mooi. Unicorn medaille. Wat gaan we hier nog meer? Eens even zien. Van waar is dit? Nou, ik denk dat ik het al weet. Niels. Wie is het van Niels? Ja. Een Spider-Man masker. Want Niels, nee, de vakantie. Dan was toen nog net mijn groep hier, maar Niels wel, hè? Ja. Die zit echt wel heel vol confetti in. Ja. Gaat mij maar aan het hele hoer onder confetti. Leuk, Katrien, leuk bedacht. Even de confetti eraan. Ik wil confetti. Beetje voorzichtig eraan. Voor help mij maar. Een confetti bakje, hé. Wat zit er ook in? Master is hier, je confetti. Allee, confetti. Nou, zet hem eens op. Hoe is het helemaal? Wauw. Mijn lietse Spider-Man. Shit, dat is leuk shit. Oh. Kom zo, maar zo. Spider-Ildo. Dus wat gaan we hier nog mee? Ik ga jullie erg missen. Lies, juf Hildo. Komt juf Hildo voort? Die wil je van die fabeljuffjes, toch? Ja. Hele grote bellenblaas, hè. Die is mooi, want je dat speelt. Dan kunnen we zo lang, hè? Zo. Toch? Mij dat als mij mee. Doen we even een keer mooi waren door we boeten. In de bikini. Want men wil nooit zo graag bellenblaas spullen in de kleren hebben. Dan krijg je vlekjes. In de bikini kunnen we wel. Even zien, wat hebben we hier? Boetenbordje. De zinnen komt eraan. Lekker boetenbordje. Geen nou maar die gong. Maar de voetjes draven, skoppen mij de bal en scheppen in de zonbak. Doch die armer vol. Noffelijke vakantie. Dus dat is van de juffen kregen. Ja. Leuk. Die ga ik zelf maken. Maken, zelf maken, ja. En wat hebben we hier? Toedeloe. Ik ga naar een andere school toe. Liefst Monique. Wat zit hierin? Zullen we die hier maken? Oh. Wat zit er hierin? Oh, machtig. Dat is een grote snoeprol. Daar al die mooie zoekers, man. Klaar. Wat voor kleur is het? Bla. Kom eens peers, toch? Blauw. Peers, toch? Blauw. Peers, toch? Nee, zus. Is toch peers? Blauw. Blauw peers. Zusje? Wat vies? Deze slag. Ja, een beetje donker peers. Leuk. Maar is wel even een grabbelie. Nou hier. Tadaa. Ik er wel bovenop. Stickers. Oh, een stickerboekje van Paw Patrol. Altijd goed stickers. Maar je stond altijd heel graag hoeveel stickers op plakken en zo? Ja. Wauw. Cool man.
Dus jongen, heel veel bandjes van de peuter aan. En dan was toen nog tot november, naar de vakantie, tot november, was nog een paar maandjes naar de peuter en dan was het weer naar groep in. Dus weer naar Nielsta. Nog 2 keer. Ja, een beetje langer. Nog 1 keer de school en dan hebben we vakantie, hè? Morgen nog even naar juf. En dan gaat Ilde vakantie met zaken, met Waas en Thomas nog. Nou, dat is eigenlijk vakantie. Is er zin in? Jep. Hey, mem zal even wat eten. En daarna is een hele Lois en jaar op. Bij mem. Hij telt Lois en jaar op. Mem houdt zit bij de garage, dus hij telt hun even op. Ik wil bij mem. Dat kan niet, past net. Hoeveel kinderen in de bus? Of in Beppa. Nee, Beppe is fout. Hoeveel kinderen in zijn bus? Heid? Lois? En? Ja. En dan in de bus vol. Maar ik wil toch nog pyjama's voor school. Dat mij toch net? Het keer wel, maar mij net. Dus een beetje raar, zei je. Wat gaan we dan doen? Maar we dan even doen. Zaken wel je ballotjes opblazen, toch? Hier daardoor. We hebben hier poeder met ballon en die woon je hem alle hier opblazen in de buitenskamer. Of in de hoes. Of in de hoes. Dat mij wel. Maar meestal met een pomp gehad of met de compressor, want we hebben net zo volle ballonnen opblazen. Of wie heet die? Wie heet die? Opblazen, wie heet? Ja. Ja, dat lijkt me een goed idee bij de compressor bedoel ik. Nou, maar eens. Nou, ik zal even wat eten. Wie komt aan? We hebben hier bron bij Jara en Lois. Gezellig, toch? Peers. Toch, Piers? Ja. En nou kwam Famke je krijgt en die hier iets heel moois naar hier. En dat mocht Ildo echt. Let eens even zien hoe mooi het je binnen. Oh, en Illy? Wauw! Was dat al beginnen met de vlog? Ik had begonnen met de vlog, ja. Ik had goeiemorgen naar je daar naar je vlog zijn. Maar ja, mij is nog wel een keer zeggen. Nou. Hey, Fami. Hoi. Hartie. Ja? We zijn het vierlusje voor deze vrouw hier. Hè? Ben je hem in de verf vallen? Nee. Wat dan? Lipgloss in het hier. Lipgloss waarin het hier. Jongen, jongen, jongen. En ik heb alle kleuren. Alles in. Ik wil een trekstok. Dus op een rekstok? Best. Ik wil naar een fietstrekker. Ja, best. Maar zal ik in een tentje doen dan? Ja? Is het tentje in Delzet Hilda? Hallo, koek koek. Oh, Pieter had wat lekkers. Wat is even lekkers, Pieter? Dat is een lekker koekje. Oh, lekker, lekker. Kun je het geur bekrijgen? We hadden hem verstappen. Oh, Wat zie? oh daar, hij had hem verstappen onder de bregen. Famke. Wat zie Famke? Oh, dit had Famke wat toen bedacht. Was me eens even shit. Oeh, iemand redt haar koekje. Ja, ik help. Ja. Zo. Oh, wat mooi bedacht. Zo. Tada! Ah, helemaal linnen. Maar je maakt er maar één wenje. Oh, je bent Maar het is iedereen niet- op visite. Want het is één hoes maar. Dat is niet, maar iedereen op visite. Maar ik kom naar mee in de hoes. Oh, shit, je gaat erbij. Hoi, maak een bakje koffie. Hoe graag een bakje koffie bij hem drinken? Mij dat wel. Ik kan het helemaal niet. Koffie rent. Jelke is om Lois een jaar uit. Ik ga wat drinkspullen en koekjes klaar. Dus de drokte kimmer beginnen. En hier wordt ondertussen heel druk knutselen terug Famke en Ildau in de knutselhoek. Wat ben je mooi rond meidje? Laat me eens even zien. Een meidje, een snoeprietje. Een snoeprietje. En wat maak je stoel, Ildau? Laat me eens zien, wat is toch maken? Een hele mooie strootje van haapjes, want ze vindt hartjes echt mooi. Oh, wat leuk. Oh, dat is lekker een snatje. Ik zal even een doekje pakken. Mooi, Ildau, ja? Cool. Nou, die had 2 weken net snotter aan het begin. Dus bij Ildau eigenlijk altijd zo. 2 weken wel, 2 weken net, 2 weken wel, 2 weken net. Heel leuk. Hier daar. Nog een keer, hier daar. Yes, dat is beter. Famkesje. Het is toen je maken, Famke. Wat is dit? Vlag. Dit is een shit. Dit had ook wel heel mooi maken. Wauw. Famkesje. Knutselkompen. Ik kan drieën. Oh! Zit ze op een Rijnbouwbaan, hé. Hé jongens, zal ik die even naar die eigen hak brengen? Ja, neem dan maar gauw wat lekkers mee. Is toch allemaal even een bordje, even in de rust. Zo. Hoeske er weer in.
Nou, kun je even nu rustig. Ik heb hem aanswoer weer in badje, oké? Hallo. Hoi. We gaan alle ballonnen opblazen. En een ballonnenfestijn gaan we doen. Alle ballonnen. Wat begon verstappert je dan? Ik ben ook duizelig van blazen. Hi Lois. Ja, alle ballonnen verstap je. Is oma elke een beetje gekkie? Ja, hè? Ja, dat is leuk, hè, ouwe hoeren? Dat is leuk. Nou. Je knap. Hier, help ik erom. Zullen we alle hier tegelijk, maar tegelijk bij van de 2 Kilo, kom je. Stuk hier een beetje, man? Ja. Als je eerst bent? Wacht je, dan is het 2 gezeten. Lois, ik hier? Oh, deze, hier. Kniepen. Kniepen. Kom maar, Loisje. Oké, jongens. Bij al je ballonnen heb ik hem tegelijk al je loslitten. Kan maar hier. Al je heen? Oh, 3, 2, hier dan! Alle ballonnen maar naar de waterskamer, dan maak je daar een ballonnenwereld in de waterskamer, ja? Breng ze maar in. Een ballon. Een ballonnenwereld. Ja. Tante. Jumpscare. Oké, Mooi. Ja, ik help je. Kom maar ballonsjes. Kom maar ballonsjes. Hoeveel hebben we er al? Oh, cool. Lijkt wel een ballenbak, hé. Hoppa. naast me zitten. Ja, maar ze een hele grote ballenbakje. Cool. Ja, smit er maar in. Maar Sjem, lijkt wel een ballenbakje. Ja. Smit er maar in. Oh. Ja, ga alles? Of dan peer? Oh, ben nou een peer. Ja. Nou. Plaster. Laat me eens even een ballenbak zien. Hoe gaat het daar? Lettersje. Oh, vet. Hey. Woe. Hou het erop. Oh. Ja, allebei. En je kan eigenlijk wel kleur bij kleur. Dan zie je maar alle green bij de green en de red bij de red. Maak je maar al je hoekjes. En de gele bij de En de gele bij de gele. En bij de roze. Lekker watje. Ja! Nou eerst maar een bakje koffie. Nou ja, hier de giegel komt. Oei, wat mooi. Dus ik moet een soort vlinder. Nee, vlinder. Een ballon vouwen. Hier. Oh, riocht. Maar dat lukt me net helemaal. Dus nu heb ik steeds helft. Oh. Helfen. Helemaal liem, hè? Ja, totaal halen, dat valt het aan. Maar, oh. En dan maak je ze ook opplakken. Wat mooi. Maar wel op zich. Lois, hier iets heel moois van je maken, Lois, hè? Ik zit me even chillen, hè? Die gaat lekker een bakje koffie boeten dingen. Ja, ome Jelmer, de heid van Lois een jaar is, Judje. Ik maak je nooit voor. Hast du een babytje? Ah, dit hier Lois maken, jongens. Maar even zien. Wauw, hier is dat fout en toen knipt Lois. Wat doe mij, meid? Dus Tante je Imo. doet het al niet meer. Echt? Je doet het niet. Ik weet net. Nou, krijg naar je stiftjes. Oh. Oh, Nou, net heel geweldig, nee. Oh, heel raar. Ik kan hem nooit gebruiken. super nu. Maar ja. Wacht. Die. Super stom. Super stom. Ja, super stom. Ja, het is super stom. Maar als je dan haak sokken. En dan ga ik ze zadwan. Die erbij. En dan al die opperkwap. Ja? Ik zal een meisje. Ja? En dan plak ik dat op een manier om elkaar en dan is het een soort kaart. Ik ken het niet. Oh, dat ben ik wel benijd. Maak je verheid. Die maak je het verheid? Verheid zie je het? Oh, leuk. Dan maak eens toe die verheid zie je, Jara. Ja. Als ik het op die al krijg. Maxi. Shit, Oh, zo wat zit mooi. het er dan uit. Maxi. Ja, mijn zusje. Zie je nou. Dit is hoe ze dan fout, maar dat snapte ik nou niet helemaal. Nee?
dan is het zo'n bloem. Ja. En dan kist die, als dat was, kist ze nog kleuren. Zo. En dan knip ze er in uit en dan plakt ze het. Zo, en dan plakt ze het op elkaar. Ja. En dan maken ze meerdere. Oh, Dan zo. plakt ze. Dan haal ze een kaart en dan plakt ze En dat is hem iepen en dan had je een beetje de 3D-effect. Wat leuk, jong. En dan maak ik nog wat voor vervakken, want dat heb ik op school al maken. Oké. Wauw, kunstig, hè? Kunstig. Nou, jongens, ik zal zijn met eten ondergaan. De band die vernuren hier nog wel even. En we gaan eindelijk weer mooi droeg waar, jongens. Ja, eindelijk simmer, maar het is haast vakantie. We weten wel wat mooi waar het, hè? Ja. Hoe lang moet je hem nog in squallen? 4 dagen. Ielde nog 1 dag en je hem nog... Ja hoor. Moet je hem vreet ik naar squallen? Ja. Oh, zaak is van me vreedvrij. Wie gaat dan stormen op school? Oh, dus dat is wel leuk. Ja, lekker bordje op squallen. Ja. Ja, nou maar even verklaard. Och, wat leuk. Wist je wat stonden dus? Wat gestonden was? Ik hier denk ik wel witte kennen, hè? Elsa. Leuk, man. En ik kan Ariel, maar Elsa zit al helemaal klaar. Oh, ja. Dat was zo'n juk van, hè? Joet nog een toverstaf en diamantjes. Och, wat leuk, meid. Superleuk. Lekker blauw. Ja. En dan maak je nou een mooi kleurplaat, want je hebt zo'n unit eten met hij te men, toch? Van hij zie je. Leuk. Dat vindt hij wel mooi. Hey, ik zou zeggen, voelt dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Op een night chitvlog. Hoi hoi. Hey hoi.